Sin siomh a thuúla dúine is me seánach sinnta, faltaí an teanhaacham. Ha mé dul chlucha what the golf a ríist an dú. Ha mé dulchas go bí mi a déanú da mar de levelin. Ach bhí mi sin a levelin a lórach nus sin. sé cruúfach a hanam. Is talún na levelin seo. Oh, oh. Ram hora, hure vana hara. Oh, wow. Lol. Auf. Reva. Oh. Sulla mi gan thuirste go bhí level ile an seo. Ha. Of. Ba fes ac yn gymromi a dol o hwyrtym.
Oh wel. Leva. Eentje nog. Eentje. Ah, ga me het zien. Maar is een game getting over it. Ga de glugmissie naar hier. Van begon je getting over it de glugger channel? Weer eentje nog. Ach, zullen we een beetje niet verder gaan. Ja, ga ik er iets aan nu. Wel. Leva. Oh, wel. Waarmee is menig een bier gunnen aan? Tje! Oh, wel. Leva. Sjarshin. Waarmee een dag is doen we kunnen eigenlijk onze level in healen. Leva. Oh, wat. Tje! Ja. Rein in woon ik me, waarmee is me een genoeg wie maakt meer essen een woelig gericht. Oh, wow. Rauhör asta. Leva.
Oh, well. Dol. Person. Whoa. Oh. Well. Knel me a take sin. Check her back a hana marist. Van level shin furasta over hami a Maryland. Kerst gulor. Well, Silemi gavil shin gulor son a video show. Ma chorste video ref puta van putin vol skrive agus ma kerste gen son mogalik akov in a shivio. Morentang son coet is Mrs. Jonach Shenta agus chimia risif.